we gaan nou naar de Dolominas. Hey, Wat een bruggetje. wat is ik een actiegroep en die vindt dat er te min huskes van vrouwen binnen op het bevrijdingsfestival. Laura, door weer de wol. Ja, ik Gezellig wist dat trouwens. ze mij dit Ja, leuk dat ze weetje eens even Leuk, opzocht. dus Ik heb ja. hem opgezocht. Ja. Maar zij had nog een beetje best in. Nou, we kennen de Nijsmakers. jongen. De titel klopt al daarmee eigenlijk, hè, op deze nee, manier. stakkers. De Nijs-collega's. Maar hoe was het toen gevonden? Het hele festival? Nee, de Huskes. Oh, Koest gewoon goed naar het toilet, Nou, moest in de rij ik staan. is sowieso smarrig, dus ik Ja. ben daar net heen gegaan. Precies. Maar het viel me dus op, dat weer grappig, dat er heel soort stonden. Want daar bij het Fries Natuurmuseum, daar, dat stukje, dat parkeerplakje, dat stond al helemaal vol. Ja. En ik zei namelijk nog eens in vriend van mij, hey, het zijn echt meer vrouwenhuskes. Het is te wezen. Ja, Dan pak je telefoon dan erbij, telefoon maar- erbij, wie zij antwoord jou. Hij wil iets Oh, dat is beter dan relevant. een gapje. Nee, ik ben wat tot opzieken. Dat is functioneel. Oh, dat is dat tot op zich. Ja, want de collega die wie Rick, die had een artikel hier doorskreun en die telde bij de Oldenhoven in de Huskes, in het Huskevak 28 Huskes, maar door en Sanke Fjouwer plaskruisen. Dus er ben minder plas. Dus het is Nee, gewoon is even andersom. volle dus. Sanke Fjouwer is 28. Oh, ja. Dus even volle. En via erop in de Prinsentuin staan Huskes en 8 plaskruisen. Dus wie eentje meer daar. Ja, maar per plaskruis kan een fjouwer Mali. Oh ja. Sure. Ja, maar hij zegt Ja. Sanke Fjouwer. Dus Ja, oké, dus in de zo'n cruisen en de fjouwer meestal. oh, dit is niet zo lekker dit. In ieder geval, het voor mij op dat het volle stond. maar ik. Dus Ja, en want Thea van der Schaven, die is van de Bevrijdingsfestival Friesland, die zei: het is net weer, er ben ik nog huskes van Maaien vrouwen. En Thea had gewoon gelijk. Het wie gewoon één groot Dixie-festival. Thea Olé. Oerol, Dixies. Ja, maar dat is nog maar die dochter ik het Ja, best. ja, en dat hoeft net zo lang te wachten. Nee. Dat wie prima. Maar het apart is natuurlijk wel, vond ik, dit wie op 1 mei, wie dit kan het Nijsbonen, wie een actie van de Dolomina's. En dan een van de belangrijkste punten om aan te gaan dat het maar de emancipatie in Ja. de maatschappij nog net goed zit, is dan, ja, er bent er min huskes op bevrijdingsfestival. Dan denk ik, Vond ik stom. dat is dan net wat er mis is. Tenminste, dat is dan Als dat zij is, wat ik dan. Nou ja, maar wat dus net naar zat dit van te werken. tegen onderzoek. Maar je kunt van alles nemen. Je kunt zeggen, nou, voor elke euro die een man verdient, krijgt een vrouw voor hetzelfde werk Ja, 80 cent. ja, Voor werk dit of dat. Je kunt van alles verzinnen. Nou ja, ze hebben wat wel ik gewoon wier is. Ze had net, dit is net zinnig wat ze dienen, hè? Want ze hebben ik bij al die stambion in Ja. Friesland had ze een poppen omhong. Hè? Is ben ik ja, helemaal leuk op het woord papadag. Ja, ik dat. Oh, dat had ik dat. Zie Ja, dat dat ik wie Ja. dan in het video-interview. Wie dan inderdaad, ja, papadag. Zo papadag. Hoezo, Ik hoezo vind het dan? gewoon dombeurt trouwens. Hè? Nou, Ja, maar dat soort Ja, dingen dat is lijkt toch er net wel. wat... papa, ben je altijd? Ben je niet alleen die dag? Het is toch iets moois dat je dan dat is lekker wel die dag vermoeiend. lekker kan banden met je kind als papa. Ja, maar noem je dan ook een mamadag als mama thuis is? Dat is het een beetje. Nou, sommige mensen binnen gewoon in een thuis. Ja, die doggen dat ik, ja. Ja. En een paar keer een beppendij, wat vaak. Ja, Ja, maar dat mag ook niet. Nee, maar als ik net Maar- maken ben Maar ik net hoor. Nee, maar het komt natuurlijk voort uit het feit dat de vrouw altijd werkt. En als de heid aan een kind Ja, is, we dan snappen is het er wel, niet maar dat vind ik papadag. gewoon gezeik. Nee, ja, Maar ik dat had snap oorspreken- ik. Dit vind ik wel een beetje. Maar Ja. wat ik een beetje in dezelfde strekking, maar ik ben benieuwd hoe je hem dat dogge. Keep je hem voor dit weekend een cadeautje voor je vrouw omdat ze de mem is van je band? Want dat is dus net je mem, zeg maar. Dus dat is net goed. Ik vind dat dus heel dom. Oh. Want Hoe? Rune het wat mak op squallen. Dat is goed, toch? Dus dat is goed. Check, strik erom. Sowieso. Ja, dat zie ik er Klaar. al om. dat het Lauren, denk ik. Oh nee, die zit dan bij de. Nee, je had vrij. Oei. Ja, het is Oei. vakantie. Dus als het voor de vakantie net gebeurd is, Roelof. Is er dan wat mij haar capeje? Of cape- Nou, in dit geval had ik zelfs al wat kocht zonder haar. Sure. Omdat ik Ja. een tip kreeg van een tante. Nee, maar het is net die mem. Zoals ik hele grote eigen. Wat is kocht dan? Oh, ik is het zussen. Wel, of niet? Nee, ja, nee. Die zetten even de podcast Ja. uit nou. Ik heb bij Jiddy hier al verteld wat ze krijgt. Dus dat is. Oh, als het dan ja, net nog keer een Oh, keer. nee, nee. Hebben ze ook Je kan ook te Maar transparant als zijn. je Laura, Ja? die gaat naar haar punt, die vindt dit stom de stoof voor die vrouw. Ja. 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 Wat is Laura, dat? vertel. Ja, Nou, ik vind hoe stem je Nou, ik vind het dan... Dat vind ik gewoon stom. Dat kan een band, dan doet het of mij niet ben, of de doet het is maar knutselsteen wat mij niet ben als ze nog heel jong binnen, of de juist die ben €20 en die mijzelf wat uitziekje. Maar ik is toch, ik vind het raar dat je dan voor je vrouw wat keepje. Je hebben hopelijk alle keer zelf ik nog een mem. Daar ken je wel wat leuks voor helje. Nee, dat is je niet.
Oh, dat is lullig. Nou, ze is nou in Duitsland, dus dat scheelt. Oh ja. Doof vies ik gewoon strak. De helft wat voor die mem. En dat is het. Ja. En Valentijn, dan kerst misschien wat voor die vrouw helje of zo. Misschien. Ja. Als ze Zie maar zeggen even. droegen. Als het verdienen heeft. Ja, nou, die gewoon even nieuwsgierig. Nou, ik snap je Wat redenatie. is zo dan, Janko? Ja. Want door jou is heel wie antwoord misschien. Ik heb hier dan net nog gedacht dat het Dat snel toch moet. zo niet zo kut. Het is moederdag. Ja. Door is meerdere band. Ja. Helle stam Stikker wat. uit namen van alle band in een cadeautje. Of met elk band zijn eigen cadeautje. Ja, maar ik moet eerlijk zeggen, ik hel je voor Miranda. Heb ik ooit wel eens wat helft van moederdag volgens mij net. En Miranda heeft maar ik niks voor papadag. Oh, sure. Dus we slaan het of Haiti of wat is het vaderdag. vaderdag. Dus we slaan het gewoon oer. Maar ze krijgt wel van de band, ja. Oh, maar die animatie dan zelf wat? Of? Ja, ik is net maar ze. Nee, maar die. Maar ik is dan nou, even naar de HEMA om wat te keepje dat zij op de USG maar. Even naar de HEMA. Nou, het romantisch ook is, weer. toevallig is Nee, het niet zo romantisch, dat, maar- dat ik ben dit weekend met Jens naar Gifut. De spart hij voor, dat vindt hij hartstikke leuk. Dat Ja. is een lang verhaal. Maar, Ja, dus wij maar binnen ook wel net, vet is, hè? precies. Dus ik ben er net mijn moederdag. En eigenlijk is dat het grootste cadeau wat En dat doet Jens Miranda bewust. krijgen. Dat wordt Jens waarschijnlijk bewust. Miranda is het hele weekend alleen nog mijn uw dochter. Nou, die vindt dat heerlijk chill. Dus die is al Dat is eigenlijk. die is al Nou, lang dat is blij. een Hast je al wat kocht van die mem dan? Ja. Terwijl wij het eigenlijk net met doggen sinds mijn zus mem is. Oh, dat is het kantelpunt. Dus Nee, toen zeiden we nou, we moeten toch, we gaan eigenlijk altijd tussen vaderdag en moederdag uit eten. Maar kwam van de week wat leuks in. Dus als ze dit nou shit, dan weet ze dat ze wat krijgt. Dat ze wat krijgt. Ja, gaat niet zeggen nu. Nee, wat. nee, keurig.